De actie Geef een jas, verwarm een hart is deze week van start gegaan. Burgemeester Luc Wijnands overhandigde woensdagmiddag de eerste jas aan de Kiwanis. Daarmee gaf hij het startschot van de actie. Ja, het is een prima actie. Het is een mooi initiatief van een aantal enthousiaste vrijwilligers. Die werden ondersteund door onze gouverneur Theo Bovens. En hij heeft het verzoek eigenlijk naar alle burgemeesters gestuurd van werk mee om deze winter ervoor te zorgen dat alle mensen die het koud hebben eigenlijk een warme jas nodig hebben en dat zelf niet kunnen betalen, dat wij ervoor zorgen dat die een warme jas krijgen. En dat lijkt heel ingewikkeld, maar dat is het helemaal niet. Want iedereen heeft denk ik wel ergens op zolder of nog in een kast een oude winterjas hangen, zo van voor reserve. Maar die ligt daar dan wat te liggen. Nou, waar het nu om gaat is dat hier een fantastisch initiatief in Venray is, ondersteund door de Kiwanis, om die jassen te gaan verzamelen, hier bij elkaar te brengen. En dat gaan we de komende weken doen. En als die jassen er dan zijn, kinderjassen, damesjassen, herenjassen, dan gaan die uiteindelijk terechtkomen bij de mensen die het niet zo breed hebben, die het moeilijk hebben en die toch een warme winter tegemoet moeten gaan. De aftrap is vandaag. Ja, jullie als Kiwanis bewannen de post hier, om het zo maar te zeggen. Ja, wanneer kunnen mensen hun jassen inleveren? Het start nu, as we speak, woensdag. En zoals jullie hier achter mij zien, woensdagmiddag van 1 tot 5, dus vandaag tot 5 uur. En dan elke zaterdagmorgen van 9 tot 1. En dat is tot de 20 november. Dus mensen in Venray, jullie hebben nog haast de hele maand de tijd om jullie winterjas aan te leveren hier in dit pand. En het pand is in de Schoolstraat nummer 24. Waarom vinden jullie als Kiwanis het belangrijk om hier aan mee te doen? Ja, dat vind ik een hele goede vraag. We hebben als thema dit jaar duurzaam verbinden. Nou, als je kijkt naar die twee woorden en dat combineert met de actie die wij nou doen, dat past als een jas, zou ik haast zeggen. Duurzaam, hij gaat van de ene persoon naar de andere persoon. En verbinden, ja, wat is er mooier dan de bevolking in Venray en omgeving te verbinden.